Nou, hij een buskas 20 op veld te staan, dacht ik. En we zitten hier maar de hele dag wat mee zo. Nou, we nou weer natuurlijk vlak naast Metselen weer. Wat is de doelstelling? Dat het hudder en beter mat als het buurdorp? Ja, natuurlijk. Elk dorp zit ook weer op, hè. Maar ik weet net hoeveel bussen ze daar hebben, maar we doen het best. Meer heb ik net doen. Wij willen eigenlijk even zien wat er hier gebeurt in de regio. Maar Roen het Krabitschitten. Mooie Friese traditie. Die we graag in ere horen willen. En de mensen die dat in ere horen, willen we eigenlijk graag even het onder de riem steken. Tradities zijn wichtig. Het gaat bij de cultuur van Friesland. En dat vinden we mooi dat dat door de jeugd nog weer oppakt wordt. Hoe laat ben je vandaag precies begonnen, jongens? Nou, de eerste jongens zijn om 12 begonnen. En daarna is een groepje gaan of jou horen tot 6. Dus, en toen ben we hier een oorzaak begonnen toen het licht was. En tot de laatste hem terug, een 8 uur of tot wat jij erop horen? En oorzaak 5 en dan smijt ze de biertjes ook wat lekkerder. En dan zetten we mooi het hak hierachter te soepen. Ja, maar dat heb je natuurlijk echt prachtig mooi hak vanzelf hier achteraf. Honk, ja, wat is dat eigenlijk? Honk toch? Ja, het is een jeugdhonk en daar gaat ik wat van uit. We daar aan eten en bier ben. Dus dat gaat aan even mooi wat mogelijk was. Nou, je moet het wel veilig houden. En je zorgt ook landelijk bij vuurwerk dat men het graag centraal organiseren wil. Nou, dit is een prachtig mooi voorbeeld hoe je centraal iets organiseert in het dorp. En we toch je de veiligheid ook garanderen kunnen. We gaan naast even naar Nes en dan trekken we zo langzamerhand in een omtrekkende beweging door de gemeente. Daar komen we weer op Dokkermoorn. En dan daar misschien nog even een oranje bitterkel even gezellig zetten. Wij sluiten niks uit. Nou jongens, ben de klaar voor een Metselen weer eens even wat jij te letten. Tuurlijk, huppatee!